belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Op Curaçao zijn maandagavond 2 personen overleden die in het ziekenhuis lagen met coronabesmetting. Het gaat om een persoon van 73 en een van 74 jaar oud. Dat is vanochtend bevestigd door het CMC. Beide personen lagen niet op de intensive care, maar op de speciale COVID-19 afdeling van het ziekenhuis. Op dit moment liggen er nog 6 personen op die afdeling, 4 mensen liggen op de intensive care. En het aantal coronadoden op Curaçao is hiermee gestegen tot 6. Meer dan 2700 mensen hebben een handtekening gezet onder een petitie tegen de invoering van een zogenaamde noodwet. Deze landsverordening uitzonderingstoestand geeft volgens de ondertekenaars de overheid te veel macht en kan leiden tot dictatoriaal gedrag van de overheid. Daarom wilde ze parlementsvoorzitter Annemaria Pauletta laten weten dat ze het niet eens zijn met de wet zoals die nu op papier staat. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Op Curaçao geldt vanaf vandaag een lei seco, ofwel een drooglegging. Dat heeft minister Quincy Kirigori van Justitie gisteren tijdens een persconferentie van de overheid bekendgemaakt. Met ingang van vandaag is het kopen en nuttigen van alcohol op straat bij hotels, restaurants, snacks, bars, cafés en beachclubs niet toegestaan. Deze maatregel geldt voor de komende 3 weken tot aan de volgende evaluatie. Alcohol in een supermarkt kopen en thuis drinken mag wel. De maatregelen zijn genomen om verdere verspreiding van het coronavirus tegen te gaan. Curaçaose restaurants kunnen leven met de maatregelen die de overheid heeft ingevoerd. Dat zegt Zino Sirkens, voorzitter van de Vereniging van Curaçaose Restaurants, vandaag in de Extra. Zoals bekend heeft de overheid de maatregelen ingevoerd die het horeca verbiedt om de komende 3 weken alcohol te schenken. Zino Sirkens zegt dat de restaurants hun verantwoordelijkheid nemen en dat er ook geen andere keuze is. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Vanwege de vele coronatesten die de afgelopen periode zijn afgenomen, is er een achterstand ontstaan. Dat zei minister Zita Jezus-Liitu van Volksgezondheid. Tegelijkertijd liet ze gisteren weten dat meer dan 800 personen hebben gereageerd op een vacature van het ministerie. Daarin werden nieuwe krachten gevraagd van mensen die willen helpen bij het afnemen van coronatesten. Het gaat om tijdelijke banen, maar er was veel animo voor. Volgens de minister zijn de medewerkers inmiddels aangenomen en worden ze op dit moment ingewerkt. Een man die 7 maanden onterecht heeft vastgezeten op verdenking van het plegen van gewapende overvallen en inbraken, heeft gisteren schadevergoeding geëist. Het gaat om M. Pieters. Hij zat vast op verdenking van het plegen van de inbraken en de overvallen, omdat er schoenen bij hem in huis waren aangetroffen. Die waren gestolen bij een van de inbraken. Maar volgens Pieters zijn die gestolen door een vriend van hem en die heeft de schoenen bij hem thuis achtergelaten. Volgens de rechter is er geen bewijs tegen Pieters en daarom heeft hij nu schadevergoeding geëist. Bekende Curaçaose honkballer en honkbalcoach Hensley Meulens keert niet terug als benchcoach voor de New York Mets. Dat is gisteren door het team bekendgemaakt. De technische leiding kiest voor een andere invulling van de technische staf en bedankt Meulens voor zijn inzet bij de Mets. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.